Vandaag nemen wij afscheid van een bijzonder mens en wetenschapper, professor, dokter en ingenieur Valdemar Matja. Beste Valdemar, het is mij natuurlijk een enorm genoegen uit naam van de rector en de decaan en mijzelf als een drie-eenheid jou te mogen toespreken. Meerdere eer en glorie kon ik niet vergaren om dit moment luister bij te zetten. Valdemar, ik zei, je bent een bijzonder mens en dat ben je. Als er iemand is waarvan ik hoop dat de vooroordelen die aan hem kleven en de stereotypen, dat die ook mij toegedicht worden, dan ben jij het wel. Jouw kracht heb ik mogen ervaren toen ik mijn eerste bezoek bracht aan Curaçao. Ik denk dat het in 1995 was. En daar ontmoette ik een man in de positie waaruit ik nu mag spreken, een rector magnificus. En je was een waardig rector magnificus. Er bestond ook enige afstand tot de bezoeker. Maar al snel leerde ik dat dat meer dingen waren die bij het ambt hoorden. Je bent iemand die grote bestuurlijke kwaliteit heeft als ex-directeur van de ALM. Als rector van de UNA, een voorwaar veel moeilijkere klus lijkt mij dan die van de Universiteit Utrecht. Hoewel het veel kleiner is, zijn de verhoudingen nog complexer. En je hebt dat altijd met heel veel waardigheid gedaan. En het was dan ook een genoegen dat je Philip Idenburg hier aanwezig en mij de eer wilde doen toekomen om in ons centrum als een soort nieuwe AJO helemaal onderaan de ladder van de wetenschap naar binnen te komen om je te bekwamen in het vak van de antropologie. Want je was ingenieur en gepromoveerd, maar je had honger naar een andere manier om de mens die je bent in de wetenschap te introduceren. En je hebt ons verblijd met een onderzoek naar de verhoudingen Baarle-Hertog en Baarle-Nassau. En zo leerden wij dat onze verhoudingen met de Belgische vrienden eigenlijk niet verschilden van de verhoudingen met onze Antilliaanse vrienden. In allebei de gevallen was de Nederlander, althans volgens de beeldvorming, behoorlijk afstandelijk en arrogant. Wij hebben dat tot ons genomen en waren misschien ook blij dat je met die boodschap weer vertrok. Het is niet leuk daar dagelijks aan herinnerd te worden. Maar er is nog een herinnering aan die tijd die de mens Valdemar Matja tekent. Het was het prachtige verhaal, en vergeef het mij Vanessa dat ik het vandaag opbreng, over het feit dat jij met je familie op de boerderij zat, met Sonja en Giovanni, en dat plotseling afscheid genomen werd daar van de koe. En hoe Vanessa overstuur was van het feit dat die koe die daar zo dartel in die wei gestaan had, ineens omgevormd werd tot biefstukken die op ons bord verschenen. En het is tekenend voor jou dat je aan de enerzijds je ambt altijd met zoveel uitstraling en met verantwoordelijkheidsgevoel hebt vervuld en aan de andere kant die menselijkheid. Jij bent het uiteindelijk die de fantastische mens Amado Reumer ook van een boek heeft voorzien waarin hij zijn prachtige preken, zijn denken over de gehele mens ook op papier en in zijn nalatenschap heeft gekregen. Jij bent het die, als we over voetbal spreken, die fantastische voetballers die Curaçao heeft voortgedragen en die door iedereen vergeten waren, tot leven heeft geroepen in een prachtig boek wat zijn gelijke niet kent. Het is, zoals we in de wetenschap zeggen, jij hebt mensen voice, jij hebt mensen een stem gegeven. En dat is ook een persoonlijke keuze, want vele wetenschappers komen niet op dat niveau van de samenleving wat jij ervoor hebt moeten doorgronden. Ik heb daar persoonlijk de grootste bewondering voor. Ik heb er ook veel van geleerd, persoonlijk en als wetenschapper, hoe je dat op een hele mooie manier kan doen. Vandaag beloof je een intrede in een nieuw tijdperk en Sonja, vergeef het mij, ik geloof er niets van. Maar misschien is het toch een belofte die we doen in de hoop dat het beeld met ons meegaat. Valdemar, ik wil jou ontzettend bedanken voor je bijdrage en je inzichten aan de Universiteit Utrecht, aan vroeger het Centrum voor Beleid en Management en nu het USBO en uiteindelijk aan mij persoonlijk. Namens alle collega's
Bedankt voor je bijdrage. Permíteme en nombre de nós te felicitamos. Deseamos hope éxito dentro do plano novo. Mita espera como lo que easier, esse significa lo você mais e produzir mais. Sim ou não? Seguro, seguro. Well, nós temos que agradecer, Senhor, para a vida e saúde. Então, muito agradecido para o que nós vimos ela nami. Te agora aqui, Senhor. Tudo o que ela donami me usa para sua glória. E lo me sigue com o trabalho aqui, mas naturalmente não tem o mesmo ritmo. E o tema que eu vou trazer de lá, agora que não é um tema de hoje dia é atual e tem mesmo problema nós sentar dentro para sobre finalmente a questão de nossa imagem com nossa mira outro, então se não se chega a respeitar outro. Como também é cambio não que tá bem, porque quero lo bem bem. É bem que não foi antia, só ficou só para Holanda, se não foi Holanda para Corsol. Que ainda não ocorre bem, passou na espanta para a força direitista na Holanda? Sim, well, em primeiro lugar, o que nós temos explica, nós vimos Holanda é problemático no idioma, no nível. Então, esse é trata na Hasi, mostra que é assunto de, nós vimos vooroordelen, beeldvorming, ja, dus imagem, robês, de gente, não me assim a deal com ele. E do que me conhece de não escuta. Não escuta, mas que ele toma certo tempo, mas eu tenho visto no nível alto e não pode mirar também que nós podemos operar no nível. Certo? Para o que está bem, me não tem medo. Mas assim, eu tenho hobby tendência, hobby viajar, tem que direitista, ainda não que está assim mal uso de medo do povo, espantanang para certa religião, espantanang para certa raça, espantanang para certo color de gente. Pero, se nós para firme, como eu de Corsol, como Antillano, como Rubiano, explicam o que está sucedendo, está robês, já, o que nós precisamos lograr, coisa positivo. Mas agora nós encontramos também, mas é clave mesmo a comunicação na nível A. Pero também temos de informação, então, lamentavelmente, tem mais ou menos 120 para 140 mil antianos que vão riba se não tem boa informação, não está espanta, corre bem, então, cota empeorar, mas nós isso, se não tem papel, não está preparado, não é culpa de trabalho, então, não tem uma situação, não quer tampouco. Sim, essa é a verdade. Me te quer, nós não nós para ter uma classe de pânico, nós temos que actuar de uma maneira mais sensata. E me quer que é coisa não vai estar de era que maneira opinião da bisa me não quer o sombra hobby holandês mas não que mira a tendência é então grupito agora aqui a bem dilante a crescer rapidamente pero maneira crescer não vou bem para outro hobby. Nós desejamos toda classe de êxito nós espera que agora nós vai começar o próximo B nós vamos fazer recuento de política de aviação, anto dessa versão de ALM e DCA. Ainda me tem de lá vuelo de DCA tomando rumo para a eternidade. Sim, okay. Com meu amor. Então, que me dá para ser mais tanto, vai honor de termos um programa. Não, botar um de nós, ainda não que nós está contente de por broma com ele, para chegar a nível assim na alto, anto te costa com nós de nós te feita promover assim. Mostra que nós temos ainda não capaz para periba todo tipo de nível e nós gosta e nós tivemos ticket a broma com ele. Danke. Nós gosta de broma com ele. Danke. No llora mañana.